Dag mensen, welkom terug bij een nieuwe video. Een hele serieuze video. Normaal maak ik ook veel grapjes, maar ik maak nooit grappen over het examen. En vandaag gaan we kijken naar het spreekexamen. Spreek jij Nederlands? Weet je het niet zeker? Geen probleem. Kom mee. Op de website van Duo kun jij ook oefenen met het spreekexamen. Er is alleen één probleem en dat probleem is: reist u vaak met de bus? Dat deze oefeningen op de website van Duo gemaakt zijn toen Joegoslavië nog een land was. Ze zijn heel oud en van een lage kwaliteit. En Duo heeft geen tijd om nieuwe filmpjes te maken, maar ik wel. Dus laten wij samen oefenen voor het spreekexamen. Ik zal vragen stellen zoals ze ook op het examen worden gesteld op A2 niveau. En ik geef ook antwoord. En wat kun jij doen? Want jij moet ook iets doen. Zet de video misschien op pauze nadat ik een vraag heb gesteld en probeer zelf antwoord te geven op mijn vraag. En een tip voordat we beginnen: maak het antwoord niet te lang, niet te moeilijk, want dat hoeft niet. Het is niet nodig. En het is ook oké als jij een foutje maakt. Het belangrijkste is dat zij begrijpen wat jij wil zeggen. Dus foutjes over de of het, gegaan of geweest, die zijn niet zo belangrijk. En ze vragen vaak 2 vragen achter elkaar, dus geef ook antwoord op allebei de vragen. Bijvoorbeeld, wat vindt u leuk om met uw vrienden te doen? Vertel ook wanneer u dat doet. Vergeet dus niet te zeggen wat je doet en wanneer je dat doet. Anders geef jij antwoord op de helft van de vragen. En 50% is geen goede score voor je examen. Iets anders dat jij kunt doen is een woordenboekje bijhouden. Een woordenboekje maken voor jezelf. Bijhouden betekent als routine nieuwe woorden opschrijven. Niet bij je houden tijdens het examen. Want dan heb je 0% voor je examen. Want dat mag niet. En dat is een nog minder goede score. En waarom moet jij, of waarom is het een goed idee om een woordenboekje voor jezelf bij te houden? Hoe meer woorden je kent, hoe makkelijker de vragen zijn om te begrijpen en antwoord te geven. Schrijf dus ook niet alle woorden op, alleen de woorden die jij denkt dat misschien belangrijk zullen zijn. Maar nu gaan we beginnen. Ik stel een vraag, probeer zelf te antwoorden en luister dan naar mijn antwoord. Veel succes! Welk fruit vindt u lekker? Vertel ook hoe vaak u dat eet. Ik vind... Nee, ik ga geen accent doen. Bij deze muts hoort een accent, maar ik doe het vandaag zonder accent. Ik vind ananas het lekkerst. Ik eet dit alleen in de zomer. In Nederland regent het vaak. Wat vindt u van het Nederlandse weer? Vertel ook hoe het weer in uw eigen land is. Ik vind het Nederlandse weer heel fijn, want in mijn land is het kouder dan in Nederland. Wat vindt u leuk om te doen op uw verjaardag? Vertel ook met wie u dat doet. Ik ga graag naar een restaurant op mijn verjaardag. Dat doe ik met mijn familie. Ik heb een nieuw vest gekocht. Wat heeft u kort geleden gekocht? Vertel ook waar u dat gekocht heeft. Ik heb laatst een nieuwe fiets gekocht. Ik heb deze op Marktplaats gekocht. Met wie eet u samen? Vertel ook waar u graag eet. Ik eet meestal met mijn vriendin samen. We eten graag in een Indiaas restaurant. Nee, dat is niet waar. Ik eet graag in een Indiaas restaurant. Nog een keer. Ik wil later in Berlijn gaan wonen. Dat is mijn ideale stad. Wat is uw ideale stad? Vertel ook waarom.
Mijn ideale stad is Amsterdam, want mijn vrienden en mijn familie wonen daar. Hier. Waar heeft u Nederlandse les? Vertel ook hoe lang u al Nederlandse les heeft. Ik heb al 2 jaar Nederlandse les op YouTube van de beste Nederlandse docent in Nederland. Ik woon in het centrum van een grote stad. Waar woont u? Vertel ook hoe u dat vindt. Ik woon op het platteland. Dat kun je zien aan mijn muts. Ik vind het mooi, maar een beetje saai. Kijkt u vaak televisie? Vertel ook wat uw favoriete programma is. Ik kijk niet zo vaak televisie, maar mijn favoriete programma is First Dates. Hoezo? Zo, We zijn er, jongens. ja. Zullen we drinken? Ja, wat heb jij? Ik ben wel eens boos. Bent u wel eens boos? Vertel ook wanneer u boos bent. Ik ben soms boos. Ik ben soms boos op mijn broertje omdat hij niet wil luisteren. Omdat hij nooit wil luisteren. Wat vond u het leukste aan school? Vertel ook waarom u dat zo leuk vond. Ik vond de Franse les het leukste. Omdat wij een hele leuke docenten hadden. Een hele leuke docenten. Ik doe boodschappen bij de Jumbo. Waar doet u boodschappen? Vertel ook waarom u daar boodschappen doet. Ik doe altijd boodschappen bij de Albert Heijn, want ik hou van 1 + 1 gratis. En de Albert Heijn heeft een hele leuke cachère. Ik woon in een drukke buurt. Dat vind ik niet zo leuk. In wat voor buurt woont u? Vertel ook wat u daarvan vindt. Ik vind mijn buurt heel gezellig, omdat mijn buren heel vriendelijk zijn. Mijn buren komen niet uit Nederland. Naar welke stad zou u graag een keer reizen? Vertel ook wat u daar wilt doen. Ik zou graag een keer naar Alexandrië reizen. Ik wil daar graag de haaien zien. Hoe vaak per week kookt u? Vertel ook wat u kookt. Ik kook elke dag. Ik kook graag. Kijk, soms heb je een moeilijke vraag. Als je niet kunt koken, dan moet je liegen. Het makkelijkste antwoord is altijd goed. Dus lieg gewoon. Ik kook elke dag en ik kook graag Iskender kebab. Nederland ligt aan de zee. Gaat u vaak naar de zee? Vertel ook wat u daar doet. Ik ga alleen in de winter naar de zee en dan zwem ik lekker alleen. Ik wil graag leren schilderen. Wat wilt u graag leren? Vertel ook waarom. Ik wil graag leren fietsen zonder handen, want dan kijken alle meisjes naar mij. Wat vond u van deze video? Vertel ook waarom u dat vindt. Ik vond deze video prachtig, fantastisch, behulpzaam, heel mooi, omdat het mij helpt bij mijn inburgering. Dus ik ga zeker direct liken en subscriben. Oké, hoe ging het? Kon jij mijn vragen begrijpen en beantwoorden? Kon jij mijn antwoorden begrijpen? Oefen dit zo vaak als je wil en vergeet niet om je woorden te leren. Dat helpt. Wist je dat jij met de 100 meest gebruikte woorden in het Nederlands al 45% kan begrijpen van het Nederlands? Misschien moet ik daar ook een video over doen. Vergeet ook niet te liken en te subscriben. Dat helpt mij. Dankjewel en tot de volgende video. Doei!